Vandaag hebben de VMBOT-leerlingen hun wiskunde-examen gemaakt. Wij gaan vragen wat ze ervan vonden. Was je erg zenuwachtig voor het examen? Ja. Nee, want wiskunde is mijn zevende vak, dus als ik hier een 4 voor zou halen of een 3 en ze laten het weg en ik heb van de andere examens gemiddeld een 5,5, dan ben ik ook geslaagd. Dus. En was het erg moeilijk? Ja, een beetje van alles wat was. Ik weet niet echt wat ik moest verwachten. Ik vond het niet heel erg makkelijk, maar ook niet heel erg moeilijk. Een beetje tussenin. Was je erg zenuwachtig? Voor vandaag niet, maar vorige week wel, omdat mijn examens starten vorige week. Maar nu merk ik er niet zoveel meer van. Was het moeilijk? Wiskunde ging wel goed. 2 vragen vond ik wel moeilijk, maar ik heb toch maar wat ingevuld. Was je goed voorbereid? Best wel, want ik ben 4 weken van tevoren begonnen met leren, dus. En was je goed voorbereid? Voor de andere examens sowieso wel. Gewoon veel weken van tevoren geoefend, examens geoefend. En voor wiskunde gewoon de stof doorgenomen en nog een paar examens geoefend dus. En gebruik je PEP-middeltjes? Nee. En denk je dat je uiteindelijk iets aan wiskunde hebt? Maar ik wil iets gaan doen in de luchtvaartdienst, als luchtvaartdienstverlenersopleiding. En daar vragen ze niet per se wiskunde voor. Goed, het is wel handig als je het hebt, staat toch wel mooi op je eindlijst. Mocht het dan weer iets niet worden met die opleiding en je gaat een andere opleiding doen en daar heb je het wel voor nodig, is dat het handig dat je wiskunde hebt. Maar ik heb het voor mijn vervolgopleiding niet nodig.